Elke week kan ik natuurlijk een onderwerp bespreken waar jullie heel erg blij van worden. Maar YouTube is ook een sociaal medium. Ik zie graag dat mijn kijkers betrokken worden bij het kanaal. Een van de methoden om dat te doen is een vraag en antwoord. Maar ik twijfel of ik dat wil doen. Je kan soms zulke rare vragen krijgen. Jongens, wat is dat? Kijk, dat bedoel ik nou. Vloggers doen vaak een persoonlijke vraag en antwoord, maar misdefinitie gaat niet over mij als persoon. Het zal niemand wat moeten interesseren wat bijvoorbeeld mijn lievelingskleur is. Wel wordt er vaak gevraagd welke opleiding ik heb gedaan en wat voor werk ik doe. Ik zal iets vertellen over de achtergrond van mijn opleidingen, zodat je een idee hebt over welke onderwerpen ik meer zou moeten weten. Ik heb 3 opleidingen afgerond: informatica, psychologie en rechten. Ik ben dus ingenieur, psycholoog en jurist. Over de onderwerpen computers, menselijk gedrag, hersenen, recht, wet en politiek zou ik dus meer moeten weten. Maar besef wel dat des te meer je denkt te weten, des te minder je eigenlijk weet over hoe de wereld daadwerkelijk in elkaar zit. Mensen vragen vaak wat die opleidingen met elkaar te maken hebben. Dat kan je op 3 manieren uitleggen: commercieel, onderzoek en politiek. Als projectmanager maak ik bijvoorbeeld computersoftware met een groep mensen. Dat is de technische informatica kant. Ook moet je als manager je mensen kunnen coachen, begeleiden en motiveren. Dat is de psychologische kant. En je hebt te maken met overeenkomsten en afspraken. Dat is de juridische kant. Qua onderzoek gebeurt het vaak op de universiteit. Verschillende opleidingen hebben raakvlakken met elkaar. Dat worden interdisciplinaire studies genoemd. In de psychologie bestuderen we gedrag en de menselijke hersenen. In de informatica kan je een model van die hersenen maken. Als je dat samenneemt, dan heb je kunstmatige intelligentie, zoals dat bijvoorbeeld wordt gebruikt in robots en zelfrijdende auto's. Dan heb je nog de politieke kant, en die is het meeste van belang voor misdefinitie. Menselijk gedrag wordt door heel veel factoren beïnvloed. De sociale omgang, omgeving, techniek, politiek, onderwijs en opvoeding. Als je het wil veranderen, dan kan je natuurlijk de dingen doen die ik al eerder noemde in de video over het verharde asieldebat. Maar je kan ook mensen informeren, je kan onderzoeken, je kan gedrag analyseren, je kan rechtszaken voeren, je kan procedures doorlopen en je kan onderwijs geven. Je zal me dus heel vaak vinden in het onderzoek, het onderwijs en de ICT. Zo komt alles samen. Op misdefinitie worden daarom vaak de onderwerpen onderwijs, jongeren, maatschappij, gedrag en politiek besproken. Onderwijs, daar gaat het over lesmethodes, pedagogisch klimaat en misstanden. Jongeren, pestgedrag, psychosociale problemen en het standpunt dat jongeren meer invloed moeten krijgen in de politiek. Maatschappij, de invloed van techniek op privacy en vrijheid. Gedrag, wie is verantwoordelijk, welke redeneringen gebruiken ze, hoe worden discussies gevoerd, welke constructies worden er gebruikt en welke leugens worden er verteld. Politiek, geld en macht en de verdeling daarvan. Kostenposten, immigratie, Europa, socialisme. Op misdefinitie kunnen controversiële onderwerpen besproken worden die heftige emoties oproepen. We hebben dan ook veel haters. Dat heeft vooral voor mij persoonlijk consequenties, omdat ik de enige ben van misdefinitie die openbaar zichtbaar is en niet anoniem is. Ik kan je vertellen dat zodra mensen merken dat je een afwijkende mening hebt die tegen de gevestigde orde ingaat, ze niks meer van je willen weten. Dat heeft tot gevolg gehad dat ik bepaalde ambities niet meer heb kunnen verwezenlijken. Ik wilde na een universitaire opleiding gaan promoveren als onderzoeker, als wetenschapper, maar je wordt gewoon niet meer aangenomen. Als je een opleiding rechten hebt gedaan, dan wil je advocaat kunnen worden, maar ook daar heb je geen toegang meer toe. En dat gaat nog veel verder. Misdefinitie heeft zoveel mensen die er tegen zijn dat we regelmatig worden aangeklaagd. Dat betekent dat ik elk moment gearresteerd kan worden door de politie, dat de politie op mijn voordeur komt bonken en dat ik een aantal keren voor het hekje van de strafrechter heb gestaan. Ook sociaal word ik uitgesloten en genegeerd door een heleboel mensen. Werkgevers hebben me vaak ontslagen om de meningen op misdefinitie. Heb je een vraag voor de vraag en antwoord? Laat het dan even weten in de reacties. Wil je om wat voor reden dan ook persoonlijk contact? Stuur dan even een e-mailtje. Je kan het e-mailadres vinden in mijn profiel. Ook als je een idee hebt hoe ik de vraag en antwoord moet noemen, als je een idee hebt voor een naam, dan hoor ik dat graag.